Onder invloed van een hoger drukgebied in onze omgeving is het ook vandaag prachtig weer. We komen uit een frisse, zeg maar gerust vrij koude nacht. Met in het oosten plaatselijk 6 graden. En vanmiddag wordt het dan met volop zonneschijn zo'n 20 tot 24 graden. In het zuidoosten wat warmer. Hier ligt een lage drukgebied op de oceaan. Dan krijgen we pas. Als het al doorgaat, in het weekend, vanaf het weekend mee te maken. Maar dat is nog ver weg. Vooralsnog draait het om veel zon vandaag, weinig of geen bewolking. Lekkere temperaturen, zo'n 21 graden op de Wadden tot 24 à 25 graden in het zuidoosten van het land. En er staat een zwakke tot matige wind. Nou, vanavond en vannacht blijft het rustig en helder. Uiteindelijk koelt het vannacht in het binnenland af tot 9 of 8 graden. Net wat minder fris dan afgelopen nacht. Vlak aan zee wordt het onder invloed van het warme zeewater niet kouder dan 13 tot 15 graden. En zoals gezegd, er staat weinig wind. Ook morgen prachtig weer, volop zon. Warmer dan vandaag, landelijk gemiddeld 25 graden. Nog steeds weinig wind. Donderdag passeert een koufront met wat wolkenvelden. En misschien in het oosten een buitje, maar niet meer dan dat. Minder warm, maximum temperatuur rond 22 graden. Met een matige westenwind. Vrijdag weer een hele aardige dag, graad of 23. En vanaf het weekend is de verwachting onzeker. Mogelijk komt het tot buien en trekt de wind aan.